Jules Paradijs, hoofddirecteur van de Telegraaf... over de kilometerheffingplannen van minister Eurlings. Ja, laten we daar ook meteen maar even over beginnen. U bent automobilist, helemaal Vinkers? Denk het wel, hè? Ik heb wel een auto, ja. Ja, wat voor een? Een Lexus hybride. Hybride? Ja. En een trekker van John Deere. Afijn, ik ging rechtsaf. En meteen kwamen we terecht in de file. Maar gelukkig, we waren niet de enige. Ik heb ernaar gekeken en dan denk ik van ja, binnenkort 9 miljoen rekeningen gaan we elke maand versturen. 300 miljoen autobewegingen en die gaan we dus allemaal belasten. Wat is de foutmarge bijvoorbeeld van zo'n systeem? Uw mobiele telefoon, er zijn er 7 miljoen die er ook zo een hebben. Nog een paar meer zelfs. Die rekeningen versturen wij iedere maand naar iedereen. Die telefoonrekening en die energierekening wordt niet verstuurd door de overheid. Dus dat stel ik al vast. Dat de overheid verstuurt alleen maar belastingbrieven. Nou, en ook daar gaat er wel eens wat mis, dat weten we. Nou, kijk naar Duitsland. Hè. Daar stellen we vast dat de benzineprijs in Duitsland aanmerkelijk lager ligt dan in Nederland. En daar hebben ze het zo wel geregeld. Ja. Daar zit de BPM, et cetera, zit allemaal in de benzineprijs. Dus als u nou naar Duitsland wijst als het grote voorbeeld... Nou, dan moet ik u teleurstellen. Daar zijn ze eerder begonnen dan in Nederland met kilometerheffing. Ja. En daar doen ze het overigens vrij succesvol. Daar zijn ze er allemaal erg tevreden over. Dan 59% van de automobilisten juist minder gaat betalen. Niemand in Nederland kan nu voor zijn. Want er zijn zoveel open einden, er is zoveel onzekerheid, er komt zoveel bureaucratie. Dus dan moet je nu wel tegen zijn. Ja, u spreekt met iemand die ervoor is. Dat ben ik nou. Ja, ik ben ervoor, omdat we eindelijk eens een keer iets gaan doen aan dat verkeersinfarct... waar uw krant, misschien wel terecht, al jarenlang de staf over breekt. Jessica, we gaan met jou praten over jouw vader. Jouw vader, Ischa. Vandaag werd er een dvd-box met tv-gesprekken uitgereikt. U bent kredietbemiddelaar. U heeft 11 van die lucifermatjes onder u. Hè? En daar verdient u heel veel geld mee. Heb ik het goed samengevat? Zou je het kort samen kunnen vatten? Ja. Jij was 10 toen jouw vader overleed. Ja. Dus hoe was het? Ging je wel eens met hem mee? Zag je wel eens wat van hem? Ja, ik was 8 en 9 jaar oud toen hij met zijn televisieprogramma op de televisie kwam. Ja? En ik ging meerdere malen mee naar de studio's. Zowel naar zijn show als naar andere shows. En dat was eigenlijk altijd heel erg leuk en heel erg spannend. Als een trotse meisje dat meemaakt met haar vader. Nou ja, als enthousiast meisje die de wondere wereld van de studio's kreeg te zien. Een van de manieren waarop hij politie tegemoet trad was zonder schroom, zou je kunnen zeggen. Hij deed alsof hij de gelijke was. Heeft u zelf er ooit van gedroomd om premier te worden? Eerlijk, kijk maar aan. Als je Balkenende op deze manier interviewt, gaat 1 keer goed. En daarna komt hij niet meer. Ja, nou ja, dat is... maar als je het in 1 keer goed doet, dan hoeft hij ook niet meer terug te komen, toch? Nou... Ik vind het hartstikke leuk om te zien wie die allemaal heeft geïnterviewd... en hoe vaak en waar die genoemd wordt, ja. Wat doe jij nu eigenlijk? Ik studeer nog Nederlandse letterkunde. Ja? Het schrijfvak, misschien, maar misschien ook niet. Ik ben op dit moment met een scriptie bezig en dat vergt al mijn aandacht. Er komt begin december een top in Kopenhagen. En de bedoeling is dat daar internationaal wordt afgesproken dat er minder CO2 de lucht in gaat. Ik hoop nog steeds dat het niet op een mislukking gaat draaien. Ernstige zorg. Ja. En omdat je hoop had gericht op de president van de Verenigde Staten... die het nogal met het milieu zich zou bemoeien. Ja. En nu misschien helemaal niet eens komt. Nee, het was volgens mij niet de enige die zijn hoop daarop had gericht. Links valt van zijn sokkel. Ja. Dat moet jij alleen maar leuk vinden, toch? Nou, ja. Nee, maar je ziet het toch gebeuren dat alle beloften worden niet nagekomen. Hij is een president die in principe de macht heeft om straks in Kopenhagen met Air Force One te landen... en dan vervolgens te zeggen, jongens, Amerika doet mee. Ja. En ik leg het ze thuis later wel uit. Hè. Het gaat gewoon even heel simpelweg nu om banen... en dat mensen weer aan het werk komen... en dat we voorkomen dat er volgend jaar 800.000 mensen... Weet je wat banen opleveren? Nou, een paar windmolens misschien. In Enschede bijvoorbeeld heeft ook een klimaatbeleid... waarmee zij in 2020 Enschede geheel klimaatneutraal wil maken... en de bevolking van Enschede oproept om met klimaatneutraal vervoer te reizen. En tegelijkertijd wil zij een luchthaven starten met een paar miljoen passagiers. Ik zou toch denken dat zo'n Twente en omgeving dolblij moeten zijn dat daar eens wat gebeurt. Ik weet niet of mensen überhaupt weten waar Twente ligt. Want het valt me heel vaak op dat ook Tweede Kamerleden denken dat het in de Achterhoek ligt. Een wethouder daar die heeft het bedacht... Een mooie plan bedacht om... hij denkt van het was een vliegveld en er zal een vliegveld blijven. Alleen het is altijd al een zeer noodlijdend vliegveld geweest. Ondanks dat het meer draaide
op de militairen. Het laatste volle jaar dat er gevlogen werd, had het nog geen 30.000 passagiers. En nu in één keer moet het 1,5 tot 2,5 miljoen passagiers opleveren. Het is een volstrekt irreëel plan. Er komt allerlei werkgelegenheid bij als daar een vliegveld... Dat is zoals het aan ons verkocht wordt. De wethouder beweert zelfs dat het 2770 arbeidsplaatsen opleveren. Nou, dat is echt een schande dat hij dat zegt. Uiteindelijk kost het werkgelegenheid. Als je door de rapporten heen kijkt die ze zelf gemaakt hebben... ze hebben zelf de overheid heeft zelf een onafhankelijk bureau opgericht. En in het bestuur van het onafhankelijk bureau... dat bureau heet VTM, Vliegvoertuigenmaatschappij... Ja. In het bestuur zitten de burgemeester van Enschede... Ja. Er zit de wethouder van Enschede... daarin zit de bestuurssecretaris van Enschede... Dit is het onafhankelijke bureau, hè?